welkom bij het Gulpener week 27. Met deze week de volgende stap in het brouwproces, een kijkje in een van de 4 Limburgse dagattracties en we krijgen weer een aantal bezoekers te zien van het bierhuis. Maar zoals gezegd beginnen we vandaag met het brouwproces. Eerst het maïsen en het klaren van het bierbeslag, waarna de overgebleven wort wordt gekookt en de hop kan worden toegevoegd. Volgende week weer een nieuwe stap in het brouwproces. Deze zomer vind je op de kratten van Gulpener gratis entreekaartjes voor Limburgse dagattracties. We nemen de komende 4 weken een kijkje bij deze attracties en beginnen deze week bij zwemparadijs Mazaqua. Vanuit Mazaqua is het niet ver naar het Gulpener Bierhuis, waar deze week organisatie-anarchist Henk Hogeweg op bezoek was. Ja, de Rijnlandweek. Ronald ter Hoeve en Marcel Jagema die hebben allebei de Rijnlandweek meegemaakt. En zijn daar aangestoken door het Rijnlands gedachtegoed. En hebben zoiets van, wij willen met het personeelsuitje onze mensen daar ook mee in aanraking laten komen. Hoe kan dat? En toen hebben ze bij ons aangeklopt bij de Limes van joh, zouden jullie daar iets mee kunnen? En, ik heb voorgesteld van misschien willen ze bij Gulpener willen ze wel iets aan jullie vertellen over hoe het is. Want ja, dat Rijnlands, ja, we kunnen het in theorie wel vertellen, maar je moet het ook gewoon van die mensen horen. Gewoon en meemaken en proeven. Ja, en dan merk je dat aanslaat, zeg maar, in de zin van shit, inderdaad, die mensen zitten heel anders in hun vak als dat wij daarin zitten. Wat kunnen hun in het kader van de zwembaden? Wat is daar in te halen eigenlijk, zeg maar nog? Nou, wat ik merk is dat zeg maar, zwembaden toch heel erg in zichzelf gekeerd zijn. Met hun eigen probleem bezig zijn. Hoe krijg ik mijn zwembad bezet? En hoe krijg ik daar bezoekers naartoe? Dat is eigenlijk geen ander probleem als waar andere bedrijven ook mee zitten. En ik denk dat een gedachtegoed ook zou moeten zitten in hoe kunnen wij vanuit ons zwembaden nieuwe allianties opzetten. Nou, dat heeft Gulpener ook gedaan. Met bedrijven uit de directe omgeving, direct uit de gemeenschap. En hoe kan een zwembad daar een onderdeel in worden? Dat is een onderdeel van de gemeenschap. Dit was het Gulpener voor deze week. Ik zou zeggen bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.